Frank, wat gaat er hier vandaag gebeuren? Het eerste optreden van Rotahoeve Open Air. En wat is dat dan precies? Sinds dat we weten dat we optredens mogen geven, ben ik ervoor gegaan en hebben we eigenlijk een heel concept gemaakt dat corona-proof is. Dus 200 mensen die buiten zitten en kunnen kijken naar een optreden. En we zijn dus alles aan het klaarmaken en aan het opstellen. De boxen worden gereed gemaakt. Het podium wordt gereed gemaakt uiteraard. En hier komen allemaal tafeltjes staan, want de mensen moeten allemaal blijven zitten. En we hebben een tent geplaatst tot helemaal achteraan. Zodanig dat moest het slecht weer zijn, dat we dan tenminste de mensen droog kunnen zetten. Want dat is toch ook wel belangrijk. Normaal gezien in de wintermaanden, de seizoenmaanden echt voor theater, doen we theatervoorstellingen, maar ook wel af en toe eens muziek. Voilà, dit is hier mijn favoriete plaats van theater, dus ik zit meestal hier. Je hebt hier een fantastisch zicht op het podium eigenlijk. Nu zijn de stoelen weg, hè, omdat de mensen zitten dan buiten. Ik denk dat de meeste mensen echt zaten te wachten, hè, om een keer te kunnen gaan feesten. Het is niet dat we echt gaan feesten, want ja, ze moeten op een stoel blijven zitten. En de mensen komen dus allemaal in bubbels van 2, 4, 8 te zitten. Ja, dus de kleinste bubbel is een bubbel van 1. Amai. Ja, iemand die alleen komt. En de grootste bubbel is een bubbel van 9. Die komen met 9 allemaal tegelijk genieten. Ja, dat is top. En dit is het podium. Dit is het podium. Zoals je ziet, een voorbereiding met alle bubbeltjes die daar gereed staan. En heb jij zelf iets met meezingers? Ik heb heel veel met meezingers, ja, echt wel. Ik heb ooit toch meegedaan, het voorprogramma mogen spelen van Vlaanderen Zingt. De mensen opwarmen en dergelijke meer. En ja, ik vind dat ook dan ook fantastisch als mensen volle bak mee beginnen zingen. Ik vind dat heel fijn. Vooral, zullen we eens gaan kijken naar de bar? Dat is een tof idee. Ik heb al dorst. De mensen komen dus na de voorstelling komen ze hier iets drinken, hè, komen hier bestellen en gaan dan naar boven in de loungehoek gaan genieten, hè, van een drank. En nu in tijden van corona werkt dat natuurlijk helemaal anders. Ja, tuurlijk. Ja. In tijden van corona, ik zeg het indoor, het is heel moeilijk. Hè. Je moet eigenlijk al beginnen, mensen mogen niet naar een bar komen, we moeten op 1,5 meter van elkaar blijven, ja, dan kan er hier geen volk bij. Vandaar dat we de keuze gemaakt hebben, laat ons dit jaar alles buiten doen. Ik ga een zin uit een bekende songtekst nemen, ga die voordragen en jij moet raden over welk liedje het gaat. Ik hou van dansen en muziek. Ik hou van dansen en muziek. Hey, viva España! Dat is de titel ook, hè? Ja, ja. En romantiek. Hey, wat is dat ervoor? Ja, dat is ook romantiek, vooral romantiek. Romantiek, hè, vooral romantiek. Ja, maar je kunt dat eigenlijk wel goed, hè, zo liedjes meezingen. Ik doe dat graag, hè. Maar voilà, goed, als je dan goesting en tijd hebt, dan nodig ik je graag uit een keer bij ons in de studio. Al wel met veel plezier. Allee, dat is goed. Dan gaan we een datum afspreken. Dan komt een van de volgende weken maar eens aan. Super. Top. Dat is goed. Okay. Tot. Ah ja, dat mag niet. Dat mag niet. Dat mag wel. Voilà, zie je.